Hey yo, it's your boy, let me be frank. De volgende spoken word is gebaseerd op die van Prince E.A. Stop saying I love you. Dat bedoel ik nou. Zeg niet zomaar, ik hou van jou. Serieus, het is de meest misbruikte uitdrukking op aarde. Het is leuk om tegen iemand te zeggen, maar vertel me, bedoel je alsof je het met heel je hart bewaarde? Veel mensen zeggen dat het ervoor zorgt dat het handig is, maar vertel me, meen je het echt en vind je dat het verstandig is? Een verslaggever vroeg een oude stel, hoe is het jullie gelukt om 65 jaar samen te blijven? Het antwoord van de vrouw blies me weg en deed me verstijven. Ze zei, wij zijn geboren in een tijd dat als iets kapot zou gaan, we het zouden repareren. Werp het niet simpel weg, maar blijf het gewoon proberen. Toen ik haar woorden hoorde, besefte ik ineens bewust dat wat vandaag gezien wordt als liefde feitelijk op bezit is berust. En niet om cynisch te zijn, maar ik denk dat de meeste mensen in onze generatie het verschil niet eens weten, vandaar dat ze de liefde ervaren als pijn. Dus als je het verschil niet weet tussen liefde en bezit, stop dan met het achterloos zeggen I love you en maak geen geluid, maar sluit je gebit. Wil je het verschil weten tussen ware liefde en bezit? Nou luister dan hoe ik het uitleg terwijl ik het je spit. Ware liefde is niet blind zoals vele mensen zeggen en denken. Het is geen 50-50, maar 100% elkaar toewijding en je hart schenken. En dat is just dat. Samen met elkaar doorsta je elk obstakel op elk pad. De liefde zegt, ik wil dat je gelukkig bent. Het bezit zegt, ik wil dat jij me gelukkig maakt. Want het bezit is eigenlijk tegenovergestelde van liefde. Dat is waar je verslaafd aan bent geraakt. Liefde heeft ook een synoniem. Het gaat door als begrip en toewijding. En dat maakt het subliem. Zie, terwijl het bezit zegt ik, zegt de liefde wij. Het bezit is een kooi. Liefde is vrij. Bezit wil je vasthaken. De liefde wil vrijmaken. Bezit wil worden, liefde wil zijn. Het bezit onthoudt je fouten om ze nooit meer te vergeten. Liefde vergeeft je die fouten en laat het je weten. Liefde laat je weten als nooit van tevoren dat we een team zijn dat niet per se hoeft te scoren. Het bezit verhardt je hart. Liefde blijft smachten om het te verzachten. Het bezit kiest een bloem met de grond, maar de liefde die watert het en houdt het gezond. Het bezit verbergt. Liefde is kwetsbaar en toont wat hen tergt. Het bezit ziet het lichaam, liefde ziet de ziel. Zeg me eerlijk waar jij het eerste voor viel. De liefde vertrouwt het proces. Bezit bepaalt heel platvloers, altijd de koers. Het bezit wil elk argument winnen. Liefde wil enkel beminnen. Het bezit verduistert je zicht. Liefde is het enige dat juist verlicht. De bezit zegt, wie is juist? Liefde zegt, wat is juist? Het is het eeuwige tegenstelling dat elkaar kruist. Liefde is geen zweethanden of een bonzend hart. Nee, het is meer een kalme, explosieve start. Het bezit vernietigt diegenen die het aanraken. Liefde geneest iedereen die het meemaken. Het bezit misleidt. Liefde is de enige waarheid. Het bezit zal altijd verdwijnen. Liefde is voor altijd en zal dan juist verschijnen. Maar kijk, niets is perfect. De liefde moet worden gevoed. Dus zorg dat je met begrip en vergeving ook die tafel dekt. Enkel die lege woorden dekken geen enkele lading. Maar liefde en respect zijn meer van onze gading. Beloof me gewoon om echt voor de liefde te kiezen, door de zucht naar verslaving, naar bezit te verliezen. Doe me gewoon een plezier, respect alsjeblieft het woord liefde en blijf voor altijd trouw aan de betekenis van de woorden, ik hou van jou. Let me be frank.